ONS Snits en SVZW strijden dit hier beide voor hetzelfde doel: promotie naar de topklasse. Trainer Jan Flap van ONS denkt te weten wat er nodig is om kampioen te worden. Je moet 8 van de 12 wedstrijden moet je winnen. Dus deze wedstrijd is eigenlijk helemaal zo belangrijk. Had je er maar 8 winnen laten. Sorry. Je moet even toch mee lopen, verstandig hoor. Dat gaat niet goed met hem. Ik weet niet wie is erin, man. Harvey? Ja, het is Sander heeft schijnbaar die heeft wel wat probleempjes van de hamstring. Nou ja, dan kan je buiten het voorstel natuurlijk iemand laten warmlopen. Dus, maar oké, de wedstrijd is nog niet begonnen. Dus rustig blijven. Ik bedoel, je moet pas ingrijpen als de wedstrijd begint en dan kan niet voetballen. Sander van der Heijden, de spulbepaler van ONS, is dus een vraagteken. Vliene weekend maakte hij beide doelpunten in de wedstrijd die maar 2-1 woon waard van WHC. En hij is echt topscutter van de haatklasse. Het juist wel aan hoe wichtig hij is voor de ploeg. De vraag is dus wat hij spelen kan. En die vraag wordt even letter beantwoorden als beide ploegen het veld opkomen. Hij rent gewoon mooi en beziekt het zo lang mogelijk vol te houden. 6 minuten onderwijs en het wachten is op de eerste kans. Chris de Wacht, Tjen Arnold Herderon en dan Jordi van Eck. Maar het eerste gevaar van de wedstrijd aan de kant van SVZW. Utraap van Alegeert de Vries. Komt 4 bij Jurjen Bos, die kopt hem terug op Curti González. Dan is dit de eerste kans voor ONS. Maar ook hij krijgt de bal net tussen de pjellen. Intussen is duidelijk dat de scheidsrechter, de heer Van der Wielen, een beetje een Piet Lut is. Hij fluit het alles aan en nu komt er even buurten bij Jan Flap. Het probleem, de stoel zit 10 centimeter te ver naar voren. Als ze wel even achteruit willen. En als Van der Wielen klaar is met Flap, wacht het de volgende klus. Sander van der Heijden is erbij zitten gaan en kan net verder. Hij had het 20 minuten uithouden, maar het gaat net. Harvey de Boer is zijn vervanger en maakt het gezicht op onwaar verliet Van der Heijden het veld. Het komt het spul alweer net ten goede. Beide ploegen nemen net al te vol risico, maar een schaakspul als gevolg. Krijgt van het skoft, vrije trap, Rozenburg en dan Chris de Wacht. Toch nog heel dicht bij de openingstreffer aan de eind van het eerste bedrijf. Van Eck. Jordi Kamphuis wordt uittroefd terug aan de Boer, die het goed het lichaam erin zet. Hij vindt Martijn Rozenburg. Schitterende paas op Curti González, alleen voor de keeper, maar hij neemt de bal net goed aan. Enorme mogelijkheid voor de aanvaller van ONS. Sander van der Heijden zit intussen als assistenttrainer op de bank bij de Snitsers. De scheidsrechter had een vrije trapjoen onder de thuisploeg en Van der Heijden roept dat het het eerste is dat de scheidsrechter goed schoen had. Net toek bij deze man. Hij zocht het als mislediging, stuurt Van der Heijden voort en dat zou wel eens betjutten kennen dat hij na je weekend de toppertje in Berkem scorst is. De vrije trap bloedt vanzelfs wel steen. Chris de Wacht vindt in het strafschopgebied Alle de Boer. Bal gaat omheen, maar keeper Michiel Achterhoek liet hem net verrassen. Slotfase van de wedstrijd. ONS beziekt het nog een keer. Jacob Noordmans. Op Mark de Vries, die het invallen is, laat hem weer om op Arnold Herder. Prima knal! Goed schot van de middenvelder. Maar hij treft geen goal. En dan is het intussen een blessuretijd. Aman is vlugger als Biewe Pruksma. Dan de vastzet bij de tweede peel. Tom Prumers. Maar een prima redding van Alegeert de Vries. Een hele wichtige redding nog. Hij maakt de bal uitraapje en dan is het dien. De Vries is bleed met de redding. En de wedstrijd die eindigt staat hij begon in 0-0.